So daai is die eerste ene. Yes. Weet jy wat? Al die ander is respectfully, ek worry nie van die ander nie. Okay. Wat is die finale? Die finale in Ek is op die finale. Shit. Never Panic Studios. Ja. Inside. En dan gaat live as 'n livestream. Yes, livestream. Ik is- Zeg wel. As 'n band is kan ek by jou staan as jy speel so. Mijn broer, hij staat Dat is bij- security van my stoppie. Nee. Hy van die kom van Is hy het op my broer security? hy nou kom. Is het de security? Ek my nommer vat. Yes. Ek wil hier raak kom, nou ore vang met my mense, dan stop hulle vir ons daar by Ja, ek. bro. Ek so wie kom maar aan. Ons gaat tak, man. Bro. Mr. Reef gaat samen. Basta Dave. Kijk, ja, ze hem stil, mag je doen, hoor. Weet je, hij gaat ook met Galaxy Boy. Taf. Nee, hallo. Nee, kijk, hij vliegt, hallo. Mr. Reef was een Galaxy Boy owner. Zo, hij zweet, dan krijg je enclave niet. Ja, hij is taf. Hij is WMO, bro. Oké, zoals ik het zei. Dus ik kan zeggen. Op bij die finale en wie nog? Ik Yes. zie Lenny is daar ook, ne? Yes. Lenny is daar. Huh? Pro staan weer. Wie pro in staan? Daar is een jaar van die Boelan. W Pro in staan in de chat, Yes. baby. Den Lil Master Lil Master, W Lil Master, en DJ Global. DJ Global. En dan kan bij je bekend. Big name, bro. Als het die Robertson kan eten. DJ Woeste. Global. Woeste, oké. Woeste. Waar speelt meer? Mia, Merel. Als hij nu Perel. Cialis. Oeh, je laat weten. Je les op moeilijkheid. Ja, hij is taf, Nee, hij. bro. Kijk,